Hoe maak je van een schrijver een superheld? Leerlingen van 6 Limburgse basisscholen gingen met deze opdracht aan de slag. Vandaag openbare basisschool De Spiegel in Maastricht. Als je lezen kunt promoten in het onderwijs, dan moet je eigenlijk elke kans die je krijgt om dat te doen, dat moet je ook meteen aangrijpen. En daarnaast was dit ook echt een heel leuk project, dat je echt schrijvers die eigenlijk nog niet zo bekend zijn, want we zitten gelukkig op een school hier waar de kinderen graag lezen, maar wel graag de bekende schrijvers hier lezen. Jacques Friens is hier heel populair en de boeken van Roald Dahl die vinden ook nog altijd hier gretige aftrek. Maar toch echt de onbekende schrijvers, die komen er ook wel moeilijk tussen. Dus vandaar dat het een heel leuk project was om met ze aan mee te doen. Eerst vond ik lezen niet zo leuk, maar na dit boek vind ik het wel een stukje leuker. Onze schrijver is uiteindelijk Do van Ranst geworden. Het is een Belgische schrijver. Hij heeft ook een reeks geschreven, dat zijn de boeken van Dina. En ik weet dat Do, Dina is een soort van Do van Ranst. Want Dina die acteert ook heel graag en dat doet Do van Ranst ook. En ja, dat lazen we ook op zijn website. Dat is iets wat hij zelf ook heel erg leuk vindt, toneelspelen. Dus daarom hadden we als school ook besloten om ja, ons filmpje erover te houden dat het toch wel ook toneel in zit. Vervelend, zullen we naar de wiep gaan? Ja, goed idee. Ja, kom. Hey jongens, kijk, misschien dit boek. Nee, die dacht. Nee, hallo, ik ben Loeke. Jullie kennen me vast wel van tv en zo. Ik weet de oplossing wat je moet doen als je niet weet wat je moet lezen. Wat vindt u van dit boek? Echt een fantastisch boek. Ik lees het dag en nacht. Alsof mijn hele leven verbeterd is. Wat vond u van het boek? Heel leuk. Ik had het in 1 dag uit en ik heb alle delen gelezen. Wow, dat boek willen we ook. Ja. Hier, dit is van Dovenbrand. Bedankt. Yes! Ik sta op de oprijlaan van ons huis, naast onze auto, die volgestouwd is met spullen. Ik sta daar niet gewoon. Ik bedoel, het is niet dat ik rustig naar de spelende kinderen op het plein voor ons huis sta te kijken. Wow, wat een leuk boek. Hoe zou het verder gaan? Geen idee. Toverland!